Welkom bij het Oud-Limburg Schuttenfeest 2024. Hier vanuit Doonder, waar 9 schutterijen uit de gemeente Beekdalen het toch maar voor elkaar hebben gekregen om in 6 maanden tijd hier een OLS op de wei te organiseren. En dan is het natuurlijk voor iedereen spannend of het allemaal gehaald is. En dan kijken ze uit naar het moment van de officiële opening. En ik denk dat als we rondkijken, dat we met de sneugenschutterijen zeker trots mogen zijn dat we het waargemaakt hebben. Op 6 maanden tijd. Er zijn stuurgroepen geïnstalleerd en die hebben eigenlijk het zware werk gedaan. Want doe het maar eens organiseren. Veel werkvolk, veel hebben we dus best gedaan en daar gaat zoiets voor gemaakt. Maar de stuurgroep en zeker de top hebben heel veel werk moeten verzetten met de gemeenschap om dit recht te zetten. De vlakken zijn gerezen en de vaandelgoed is uitgevoerd. Vroegere jaren wordt het OLS echt een mannenaangelegenheid, maar deze tijd is gelukkig voorbij. Er is zelfs een volledig compleet vrouwelijk exercitiepeloton. Een aantal schutterijen uit Midden-Limburg, daar hebben de dames zich van samengevoegd en doen ze met aan die discipline. Ze hebben flink geoefend. Voort. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dat wil ik nog eens even doen. En we moeten eraan denken, want met opzetten gaat het goed, hè, dat dat geweer niet beweegt tussen de 2 bewegingen in. Maar met afzetten ligt er al redelijk plat bij sommigen en dan gaat er nog te vroeg naar onder. Afdeling. Halt! Oké, nu is de afstand, je hebt goed een beetje gewaard tot moed. Dus of we dan toch nog moeten proberen nog iets kleiner passen te maken, Nico. Nee, maar ik denk dat veel misschien de les halt iets en het te grote. Oh, daar nog een te groot. Oh, dat ken ik ook. Wie is het gegangen? Oh, ik ben content. Jawel. Ik ben tevreden. Zag er wel heel goed uit. Dat is de bedoeling, daar oefenen we voor. Nee, jawel, ik ben ook tevreden. Ja, ja. Wat wordt het lastigste? Nou ja, het moeilijkste naar aanloop naar zo'n feest is gewoon het oefenen met zoveel mogelijk man. Dat zal ieder schutterie merken om alle man bij een oefening te krijgen, dat is het allerlastigste. Maar de laatste oefening worden we toch met een heel deel man. Dames natuurlijk, niet man, maar, maar dat scheelde een hele hoop. Rechts. Om. Hoofdderkelen naar rechts. Voorwaarts. Mars. Wie spannend wordt het? Nou ja, niet heel spannend. Ik vond het wel, het leuk is als er zoveel publiek is, maar we doen het ook gewoon voor de lol, dus dat is prima. Ja, je wilt het ook zo goed mogelijk doen. Zeker, daar oefenen we ook voor, maar dat is niet de hoofdmoot, zeg maar. Dus dat is prima zo. En nu, de tent in, hè? Nog in een optocht lopen, wat dacht je daarvan? Dat moet ook nog gebeuren. Vanmiddag zijn 133 schutterijen hier bij Goos. De strijd om de gaat natuurlijk beginnen. En dan is het altijd lastig om daarmee te beginnen. Vooral omdat ze niet weten wie het met het weer zit, met de wind, wie het leeg schijnt. Daarom is dat inscheten best wel belangrijk. Waarom is dat inscheten zo belangrijk voor de schutterijen? Ja, dan kunnen ze controleren of de buks goed staat. Hè? Want die moet dan nog goed gesteld worden? Ja, die moet goed afgesteld worden. Ja, de afstandjes, het licht en alles. En dan pakken ze een paar bovenin en dan onderen en dan kijken ze weer de kumpje en dan draaien ze.
Wie genau loestert dat? Heel nauw. Want hier gaat ze heel veel met winnen. Vandaag de omstandigheden, wie zit het uit qua weer, qua leeg? Nou, ik denk dat het wel goed is. Wie lang denkt ze dat ze door kunnen gaan vandaag? 9:30. Maar als ze onder de 30 zitten, dan stoppen we. En die 5 oud-winners huren er niet bij. Want de 5 oud-winnaars die doen met. Wie zit het met die chotterieën die het hier met georganiseerd hebben, die neugen? Die zitten gewoon met. Zou het kennen dat die gewoon dan volgend jaar weer hier in deze gemeente organiseren? Dat kan. Sommigen lui zit het shuttersgebeuren echt in het bloot. En ook soms de leefde. En wie prachtig is het als ze die leefde alle twee bij de shutterie vindt. En nog schoner is het als ze als koning, die koningin, tijdens de schoonheidswedstrijd kan gaan verrassen. Ja, nummer 59 bieden. Dan mogen ze als koningspaar naar A, dat is meteen hier om het hoekje. En de koningin die mocht naar J heen gaan. Ja, dat is daar. Dat is daar. Yes? Lieve schat, red ik eens om. 1,5 jaar geleden is het met het begonnen. En voor mij stopt het hier nog lang niet. Vandaar wil ik één ding niet vragen, dat ze met me trouwen. Zeker. Dan mag ze de bibberij. Daarom was ze naar huis. Kom maar, ga terug. Proficiat, wie geweldig is dat? Ja, heel geweldig. Had ze het een beetje in de gaten? Nee, helemaal niet. Nee, echt niet. Maar dit is ook een geweldige verrassing van hem. Zeker, echt hoor, ja. Daar had ik echt niet zo aankomen. Nee. Wanneer als toen dat bedacht? Nou, eigenlijk al een half jaar geleden. Toen hadden we eigenlijk eerst het OLS in Nederweert. Was eigenlijk niet de bedoeling om het daar te doen. Maar die was toen een beetje eigenlijk achtergekomen. Dus heb ik eigenlijk toen bedacht van, ik ga het met de carnaval doen. Maar ja, dus, ze had dus gedacht dat het de carnaval ging worden. Uiteindelijk, ja, perfecte locatie. Mijn koningin, maar binnenkort mijn vrouw. Gelukkig. Het OLS en Doonder zal ik in gans leven bijblijven. Dat zeker weten, ja, inderdaad. Heb je elkaar ook leren kennen bij de chotterie? Nee, op het werk. Maar het liefde voor het schuttersgebeuren zit ook bij dichteren. Ja, nu wel. Ja, sinds ik met hem ben wel, ja, inderdaad. Ik zou zeggen, God, naar de rest van de chotterie, die willen je ongetwijfeld feliciteren. Dat komt goed, dankjewel. Dankjewel. Hè. We verwijten dat er Limburgers zijn die in het buitenland wonen, die speciaal een vakantie erop afstemmen om met het OLS hier te zien. Leijmeijsen, die is geëmigreerd een aantal jaar geleden, maar is wel altijd beschermheer gebleven van de chotterie van Austro. En wie die hoorde dat hij zijn chotterie dit met ging organiseren, wist zij niet wie snel uit Spanje moest terugkomen. Ik ben er voor uit Spanje gekomen om met te helpen organiseren, dus dit moet de hoogtijdag zijn. En hier heb ik het allemaal voor gedaan. En ja, dit is een rollercoaster geweest de laatste maanden met dat organiseren. Ik was natuurlijk wel van vroeger wat dat allemaal inhield en dat het echt veel werk is. En dat was het ook, maar het was wel heel leuk en altijd met een positieve stemming. Er zijn wel woordgevallen uiteraard, maar toch positief. En dan met 9 chotterieën, het is geweldig. Vreugde en verdriet liggen vaak heel kort bijeen. Zeker voor chotterie Sint-Catharina uit Stramprooi. Die hebben namelijk een zeer prominent lid verloren, Sjaak Kuppens. Hij won 3 keer met die van Stramprooi het OLS. Hij wordt de bekende achterop-shirt. Maar de chotterie heeft gisteren van hem afscheid moeten nemen met shutterseer. Wat voor u toch wel lastig zijn geweest, hè? Gisteren Sjaak met schutterseer begraven en nu moet Grieden op te lopen. Ja, goed. Dat huurt eigenlijk bij het leven. Hè. Dus dat was natuurlijk wel, mensen waren al huwelijk bleef niet. Dus, maar dit wordt snel gegaan met de neer. Ja, dat duurt toch wel wat extra's, ja.
Het was gisteren ook best druk bij de begrafenis, dus jawel. Maar goed, meneer heeft hem 3 keer achter rij geschoten, dus dat zijn niet van veel mensen weggelachen, zo'n prestatie. Vanaf nu wordt er hier op de wei geschoten, want we willen natuurlijk weten wij met een heeft geschoten. Het gaat niet vandaag gebeuren, die schieten wel door tot het duister is en dan gaan ze volgende week zaterdag weer bier. En dan zijn we er uiteraard ook weer bij. Bis dan.